En dan hebben we ook gevoelstemperaturen tussen de min 5 en min 10 graden. Zo'n speeltje weet je het. Wat een wien, wat een kelt, wat een koud waartype. Wil ze de knoppen in de biem zitten, maar de maait het wel nog heel tijd net komen. Nee, wat kunnen we het zien? Hier aan de bal zitten veert, in de bal zitten veert. Het draait was daar gewoon wiet door het ijs en het opspattende wetter. En vierders, het waaide natuurlijk een storm. Krijgt zo'n ontacht. Ja, en dat blijft joen en vannacht helemaal niks aan. Allereerst maar even naar het waar van joen en vannacht. Dan hebben we opklarings, bewolking, temperaturen. Nou, ik denk zo met de beide min 5 graden hinnen. Min 4 en min 5, zo'n speeltje is het. En misschien op plak nog wel een graadje legerik. Maar meestal, het waait hutje vannacht. Een hudde ontzwarmige wind. En die maakt het voor het gevoel volle koude. Dan kom je op een gevoelstemperatuur tussen de min 15 en min 17 graden. En dat is voor vannacht. Ja, kon ze op institten. Een waskorging natuurlijk en een waskorging voor die kelt. Morgen is het net oors. Hoe een temperatuur, ik denk van correct boven 0. En vierders, de zinnen erbij. Ik bewolking, de meeste zinnen in het kust- en watergebied. En nog altijd niet hudde ontstormige wind. En nog altijd niet lege gevoelstemperatuur. Een koud watertype. En die gevoelstemperatuur kan uitkomen zo tussen de min 5 en de min 9 of min 10 graden. Dus goed klaaien, bij die waskorging, ik van Wiensteden. In de nacht ligt onmatige frost, min 5, min 6. En dan zetten we terug naar Takkenwieken. Manje en Tiese, Waasje, we zullen elke dag die temperatuur wat omheen gaan. Plus 2, plus 3, plus 4. De nacht wat minder koud. Min 5, min 4, min 3. Maar nog altijd een lichte frost. En dan blijft het gewoon winter. En dan blijft het ik droeg. Maar betekent flink wat zinnen. We maken manje, maar weer even in het winterwaarsje.